Eindelijk is het weer ons wat beter gezind en mogen we genieten van een heerlijk zonnetje. Op weg naar het Castel Sant'Angelo passeren we het schitterende Paleis van Justitie, dat in 1911 werd geopend door koning Victor Emmanuel III. Uit een andere periode stamt het ronde bouwwerk aan de Tiber, het Castel Sant'Angelo, ofwel de Engelenburcht. Vanaf de gelijknamige brug met aan beide zijden engelenbeelden van de hand van Bernini ziet het gebouw er imposant uit. Een bezoek laten we dan ook zeker niet aan ons voorbij gaan. Oorspronkelijk was Sant'Angelo bedoeld als praalgraf voor keizer Hadrianus, die dit enorme mausoleum liet bouwen tussen 135 en 139. De naam Engelenburcht komt voort uit een legende die alles te maken heeft met een pestepidemie aan het einde van de 6e eeuw. In een latere periode was de burcht een verdedigingswerk voor het Vaticaan dat er vlak achter ligt. In het Castelangelo is nu een museum gevestigd die de geschiedenis vertelt van de burcht, maar het maken van foto of video is hier niet toegestaan. Vanaf het bovenste dak is het zicht over de stad en de rivier de Tiber al het klimwerken zeker waard. We keren weer terug naar metrostation Lepanto voor het vervolg van onze tocht door Rome. De metro brengt ons in rap tempo naar de Basilica San Giovanni aan de andere kant van de stad.